Roman Scott is nog altijd de leider. Tja-tja-tja gaat naar de tweede plaats. Daarachter komt aan de buitenzijde Driemov Renka naar voren. En zo gaan we de laatste meters in. Aurel Dierenbus gaat vandaag niet winnen. Roman Scott is de leider. Tja-tja-tja. Dan volgt Driemov Renka. Roman Scott nog altijd. Roman Scott voor John de Leeuw. Die wint de koers. Op de tweede plaats. Tja-tja-tja. Daarachter in derde stelling dan Driemov Renka. Gevolgd door Albert. Daarachter Viking CR en de rest. Koers is gewonnen door nummer 4, Roman Scott, de 8-jarige bruine ruin van Quite Easy uit In Violetta. Gefokt door mevrouw Scott in eigendom van stal Quattro. Nee, dat is ook de medefokker. De heer Veenstra is de eigenaar, trainer Bas Krebas. En de winnende rijder is John de Leeuw. Wederom voor de stal een overwinning hier op het gras. En dat ging in een kilometertijd van 1.21.1. Dankjewel, Martin. Ja, Roman Scott, we gaan proberen even met John te praten. Ja, anders loop ik mee. John, gefeliciteerd. Het was drie keer was hij iets wat teleurstelde, maar dit was weer de ouderwetse Roman Scott. Ja, maar dat heb ik te danken aan de trainer. Die heeft hem eventjes anders getraind en hij was heel scherp vandaag. Ja, dat ging echt van leien dak. Nou, hij is een beetje onrustig. Ga lekker zitten. We nemen geen risico's met de veiligheid. Ik heb hier nog een hele blije meneer naast me staan. Die wil ook vast wel even wat zeggen voor heel Nederland. Nee, maar bij deze. Meneer Veenstra, vanuit gefeliciteerd. Beetje onverwacht, maar dit is wel heel erg mooi. Nou ja, voor ons was het niet winnen. Ik had niet op winnen gerekend, maar ik had wel op een goede prestatie gerekend. Want hij traint echt heel goed de laatste tijd. En de vorige koers, ja, hij was te slecht te motiveren. En ja, die keer ervoor kreeg hij een aanrijding. Dus de sprong je. Nou, toen was het ook al moeilijk voor aan. Nou, vandaag zijn nou een andere dichtheidsoverstel heeft hij. En John de Leeuw erachter. En nou, we zijn heel erg tevreden. We hadden wel op een goede prestatie gerekend, maar niet op te winnen. Nee, nou dat is dan dubbel zo mooi. Bas had me inderdaad verteld van hij had wat veranderd aan het hoofdstel en hij had daar wel verwachtingen van. Nou, dat is prima uitgekomen. Is dit uw enige paard die u in training heeft? Ja, ik ben maar gewoon een jongen. Ik moet gewoon mijn handen verdienen. Dus één paard is meer dan genoeg. Oké, okay, nou dan zal het extra genieten zijn van zo'n overwinning start af en toe. Start over 12 minuten. Hij komt er weer aan. De bloemen zijn inmiddels uitgereikt aan uw vrouw en dochters. Standby. Start gevallen. Paarden zijn gestart en we zien de galoppade voor Adriana Chip aan de start van het veld. En we komen de eerste meters door. En na de start is het Good Old... Uitgeschakeld nummer 8. Nummer 8. Adriana is uitgeschakeld. Good Old Shara Angel die de leiding heeft genomen. 14 jaar is deze trouwe Mary. Toonbeeld van trouw. Trouwer vind je ze niet. Rob heeft een lengtevoorsprong genomen. Tja-tja-tja op de tweede plaats. Daarachter komt aan de buitenzijde Roman Scott. Die gaat proberen af te lossen. Maar die moet het dure tweede spoor daarvoor benutten. Wat verder weg zien we dan ook in de front rank opereren Viking ZR. Zo komen de paarden de bocht door. En daarachter is het Albert. Gevolgd door Driemov Renka. Aurel Dierenbus is al bezig een plaatje goed te maken. Dit ten koste van Vartaba. Paarden komen de bocht uit en zijn op weg naar de overzijde van de baan. We hebben op dit moment nog 1350 meter af te leggen. En het is aan de kop op dit moment Roman Scott. Die heeft de leiding overgenomen. Sierra Angel op de tweede plaats en daarachter ligt Tja-Tja-Tja. Viking Zea ligt in vierde stelling op dit moment. Daarachter komt Aurel Dierenbus. Aan de binnenkant is het dan Albert en die wordt gevolgd door Dream of Renka, Vartaba, Estel en Charlie. Paarden komen langs het laantje van Jochems en gaan af op de laatste bocht. Met aan de kop nog altijd Roman Scott. Roman Scott met John de Leeuw heeft een lengtevoorsprong. Sierra Angel en Rob de Vlieger liggen op de tweede plaats. Daarachter volgt dan Viking ZR met dichterbij Aurel Dierenbus. En achter deze paarden is het dan Tja-Tja-Tja. Die wordt gevolgd door Albert die in de snoeker ligt. Dan Driemov Renka en Vartaba ligt op de laatste plaats. En zo gaan de paarden nu de laatste bocht in. Bij het indraaien van de bocht is de situatie op het front nog altijd ongewijzigd. Hetgeen wil zeggen dat Roman Scott nog altijd de leiding heeft. Roman Scott is de leider. Maar Aurel Dierenbus die gaat proberen zijn positie zo dadelijk te verbeteren. Daarachter volgt in derde positie dan Sierra Angel. En zo komen we dan af op de laatste rechte lijn. En hebben we nog 600 meter af te leggen in deze graskoers voor de wat hogere klasse dan we eerder op de middag hebben gezien. We zijn in de laatste 550 meter. En Roman Scott die leidt nog altijd. Roman Scott is de leider, maar krijgt de aanval van Aurel Dierenbus. En Aurel Dierenbus, Jos Laremans, die komt aan de buitenzijde naar voren. Maar ook Driemov Renka wordt door Rick Ebbing in stelling gebracht. En Tja-Tja-Tja probeert een woordje mee te spelen. Maar ze hebben Roman Scott
Scott nog niet te pakken. Command Scott is nog altijd de leider. Tja-tja-tja gaat naar de tweede plaats. Daarachter komt aan de buitenzijde Driemov Renka naar voren. En zo gaan we de laatste meters in. Aurel Dirrebus gaat vandaag niet winnen. Command Scott is de leider. Tja-tja-tja. Dan volgt Driemov Renka. Command Scott nog altijd. Command Scott voor John de Leeuw. Die wint de koers. Op de tweede plaats. Tja-tja-tja. Daarachter in derde stelling dan Driemov Renka. Gevolgd door Albert. Daarachter Viking CR en de rest.